Ze zijn verlaten. Laat ze niet alleen. 538 voor War Child. Ja, iedere avond de grootste DJ's, de dikste, de vetste DJ's. Give it up voor Basto! Hey, hey, hey. Jeff, welkom in de studio. Hey, leuk er weer te zijn. Ja, en een stukje dichterbij dan de vorige keer, hè? Een heel stukje dichter. Toen was het Meppel vanuit België. Ja, toen moest je toch even 2,5 uur denk ik in de auto zitten, of? Ongeveer. Ja, en nu is het dichterbij vanaf, wat was het? Nou, net onder Breda, dus het is een uurtje. Oké. Hey, en kijk eens naar zijn styling, hè. Hij heeft al echt gewoon aan ons gedacht. Ja, inderdaad. Aan Nederland. Je bent oranje gestyled met een oranje touwtje in je trui. Wat goed zeg. Ja, oranje headphones. Ook nog? Ook nog. Bestaan die? Oké, wat goed. Ja, die bestaan. Hey, te gek, te gek, te gek. Hey, wat ga je vandaag allemaal doen? Goocheltrucs doen? Ga je buikdansen? Wat? Ik wil nog een beetje stand-up comedy doen ook, maar ik ga beginnen met nieuwste plaatjes te draaien. Dan zal ik een mop over ons vertellen. Ja, ja, ja. Oh, ja, Nederlanders moppen, ja, daar was de Belgen. Ja, maar ja, dan komen die Belgen moppen er weer achteraan, dus dat laten we dan maar later. Een late avond. En rotte eieren, ja, dat wil je niet. Hey, maar Jeff, even iets anders. We kennen jou natuurlijk van je hit onder je eigen naam, zoals Cloudbreaker, die we natuurlijk heel veel hebben gedraaid. Ja, absoluut, absoluut. Maar jij bent gewoon het brein achter één van de grootste platen wereldwijd van dit moment. Ja, er hebben ook nog twee wereldwijde popstudenten aan meegewerkt natuurlijk, maar dat klopt. Scream and Shout is in het studiootje bij je ouders thuis door jou gemaakt. Jij bent erg goed op de hoogte. Wacht even, hebben wij hier de producer van Scream and Shout, ja, van Will I Am en Britney Spears in het studio? Ja. Heb jij die gemaakt? Die heb ik gemaakt. Ik dacht dat Will I Am die gemaakt had. Ja, Will.i.am heeft de stem gedaan. Ja, en Britney. Maar jij hebt de beats gemaakt. De hele wereld draait danst op jouw track gewoon. Ja, dat is heel apart om mee te maken. Hoe komt zo'n samenwerking tot stand? Ja, ik heb het verhaal al een paar keer gedaan. Via kom je met mensen in contact. En die horen je platen. En op een gegeven nacht om 3 uur 's nachts kreeg ik telefoon van Will.i.am. Hi, this is Will. And I want to make a track with you. Maar ik had gewoon Will.i.am aan de telefoon. Zo. Ja, en ook gewoon met zijn mobiele. Maar heeft hij dan zeg maar bestaande platen van jou gehoord? Of heb jij al een beginnetje van Scream and Shout gemaakt, dat naar hem opgestuurd en gezegd, wil jij daar iets mee doen? Hij was heel erg fan van 2&2 van Azealia Banks, wat ik ook gemaakt heb. Ja, met je broer. En hij hoorde toen de beats van een plaat die we voor iemand anders aan het maken waren. Oké. Okay. En die vond hij super cool en hij wilde iets gelijkaardigs doen, dus heeft hij gebeld. En hoe reageer jij dan? Ik wilde het heel cool spelen van ik bel morgen wel even terug. Maar dat was de ideale versie. Dus ja, je bent door het dolle heen. En heb je Britney ook uiteindelijk nog gezien? Nee, Britney had alles al ingezongen toen ik in LA aankwam. Want het is begonnen over de e-mail en de telefoon en de Skype. En dan hebben we alles afgewerkt in LA. Dit heb jij gemaakt dus? Ja. Dit speel jij? Dit zijn jouw vingers die dit spelen, zeg maar. Ja, om het heel plastisch uit te drukken. Ja, dat vind ik zo raar om te weten. Dit komt helemaal uit jouw vingers? Ja. Wauw, dit is wel gek. Echt te gek. Nou. Maar dan natuurlijk, wat we allemaal willen weten, wat doet dat financieel met je? Een wereldwijde nummer 1 hit. Hij heeft nu een oranje koptelefoon, die was heel duur, denk ik. Ja, die heb ik trouwens gekregen van Will.i.am. Oh, oké. Okay. Oh, dat is helemaal een speciale. Ja, dan wordt het daarmee afgehandeld en dan krijg je deze koptelefoon. Ik krijg een koptelefoon, hè. Ja. Die Belgen en die Nederlanders, die vinden dat wel goed dan. Maar het is toch ongelooflijk dat uit deze kant van de wereld, daar komt toch eigenlijk gewoon de EDM vandaan. De elektronische dansmuziek. Ja, zo noemen de Amerikanen het, hè? EDM. Ja, EDM. Electronic Dance Music. Maar je lult om een vraag heen. Hè? We willen weten wat het schuift. Oh ja, natuurlijk. Dat komt. Ja, ja. Nou ja, dan moet je me volgend jaar hier uitnodigen, denk ik. Ja, het is nog een beetje vers, hè? De facturen zijn verstuurd. Ja, de facturen moeten nog verstuurd worden, denk ik. Maar het duurt altijd heel lang in muziekland, hè? Het duurt altijd heel lang. Het is altijd de vraag wat je er nog aan verdient. Dus daarom, het gaat zeker iets opbrengen. Ik zal wellicht mijn studio kunnen verhuizen van mijn ouders thuis naar ergens anders nu. Ja, in plaats van de fiets ga je dan met de Ferrari naar de studio. Dat doe je al. Ja, de ene dag met de Ferrari, de Lamborghini, ja. Dan hebben wij een beeld. Dankjewel, Basto. Hey, maar zometeen op ons podium. Een uur lang te zien op TV 538, te horen op Radio 538. Gaan we nog iets nieuws van je horen in je DJ-set? Oh ja, dat is goed. Dat zou best kunnen. Dat zou best kunnen. Nou, dat is een ja. Give it up for Basto! Basto, give it up for Basto! Fire.
Ze zijn verlaten. Laat ze niet alleen. 538 voor War Child.